de heeft even een keer een boel op een rails te krijgen, maar het kan er maar net uit. Dat is het helemaal vers ziet. Ze krijgen 4 corners in nul, amper overtredingen van je kant. Dat doe je er net, hè? Nee, dat is onvoorstelbaar. Dat had ik net vaak in het zo. En een enkele keer voor hier een FC Twente uithalen, dat is zijn dat het is jullie. En je hoort in deze wedstrijd ook, maar het is het opvredden. Dus waar in ieder geval dat je goed bijkomt. En als dan verliest, dan moet je op de hele hoop. Maar dat is onbegrijpelijk. Ja, dat is verbijsterend. Wat heeft dan zijn van zo'n wedstrijd? Wat zei dat in die Nou, dat is net confronteer ze en breng mij? Ja, dat is net herhaling. Dat is echt goed en als je ook. Dat had niet rustig al zijn. Ik vond dat we in de broek schieten, dat we de bal in neer, dat we net vooruit waren die voetbal een tikje breed. Dat is niet andere voetbal is initiatief, dat is het volgende. Nou, dat had ik niet moment zien. Heeft dat echt iets te maken met het staan op de volgende investering? Voor het Heerenveen had 100% recht, maar dan mag je zelf vol met je hoek zetten. En dat hadden we met het overwinning van Heerenveen. Ja, maar goed, voor die inderdaad dubbel werk aan de winkel. Dit is iets, een aspect. Dat is net een vaak mooi geconfronteerd is. Nee, nooit doen dat ik ga een enkele keer hij altijd natuurlijk, maar net op dit moment.